Geer, wat sta je nou in Rotterdam, joh? Ja, er wordt door, hè. Dus ik heb wat door voor het stadion te beschikken. Nou, de kunstgas keurig oud. Ja. We moeten gewoon 12 schalen, hè. Dat ben ik gelijk. Geert, hoe is het? Goed, jongen. Ja? Ik heb je een beetje gemist, hè? Ja. Jij mij ook? Ja, natuurlijk. Goed zo. Als kiespijn. Hebben jullie ook een spelersbus? En chauffeur. En chauffeur? En wij moeten ook nog een keer naar Heerenveen. Ja, Dan komt hij eraan, hoor. dan hebben wij natuurlijk ook een bus nodig. Dus wij hebben ook een spelersbus, ja. En daar hebben we ook een chauffeur bij, ja. Die rijdt dan. Ja, die was heel emotioneel van het kampioenschap ook, denk ik. En ja, ik had ook de 2-1 gescoord die avond, dus ik denk dat dat allemaal nog een beetje meewerkt. Dus ja, die was door het dolle heen inderdaad, dus dan ben je in één keer zomaar populair. Hebben jullie ook een mascotte? Sparta Piet, toch? Sparta Piet, ja. Dus een kanariepiet van 2 meter. Ja. Larsson, Reza en Zineli. Ja. Ja, dat is dan een aanval, dan ben jij verdediger. Lekker dan. Ja, daar ben ik heel mooi mee, inderdaad. Dat schiet lekker op. Nou, in de tijd dat ik bij Heerenveen zat met Gert-Jan Verbeek, dat weten niet veel mensen, maar toen maakte jij altijd de opstelling. Dat weet jij, maar dat weet verder rest niemand. En toen een tijdje niet, maar nu gaat het met Heerenveen natuurlijk, het gaat weer hartstikke goed. Ja, nou is mijn vraag of jij nu samen met Streppel of jij weer de opstelling maakt. Ik maak gewoon weer de opstelling en ik wil jou gelijk weer terug hebben. Nou, goed. Dat komt goed. Ho, ho.